Weet je wat ik nou eigenlijk zo mooi vind aan Kerstmis? Dat is dat er vrede op aarde is. En daarom het perfecte moment om mensen te gaan vermoorden in Skywars. Dus in ieder geval jongens, welkom bij een nieuwe aflevering van Skywars. Wij zitten hier vandaag in de Mabais. En oh mijn god, er zijn kerstchests. Want het is natuurlijk kerst en dat betekent dat kerst en kerst en kerst. Zo, ik heb even een paar keer kerst gezegd. Maar hey, weet je, ik dacht van hey, het is kerst. Dus ik ga gewoon heel vaak kerst zeggen. Want dan kan ik heel vaak kerst zeggen. Want kerst is leuk, weet je? Oké, laten we maar nu maar even normaal doen. In ieder geval, we zitten in de map Mines en we gaan gewoon even snel fixen dat wij loot krijgen. Hier moet ergens trouwens nog een chest onder zitten, want dit is de ladder toch? Waar zit die chest dan ongeveer? Ik bedoel, hey jongens, weet je, het is leuk dat jullie hier normaal chest onderdouwen, maar ik kan hier geen chest vinden, dus fuck dit. Oké, het is een tijdje geleden dat ik Skywars heb gespeeld. En ik dacht van, hey, het is toch weer leuk om het weer even te gaan doen. Deze dude zit hier trouwens iets te doen. Ik heb geen idee wat hij aan het doen is. Ik heb zoiets van, ik ga gewoon naar hem toe bouwen, kijken of er iets gebeurt. Nee, onderneemt geen actie volgens mij. Oh, hij heeft de visengel. Kijk. Man, oh man. Oké, we gaan hem dus gewoon heel rustig killen. We gaan gewoon omhoog bouwen. En we gaan naar hem toe. Want dat kunnen wij gewoon. Nu kunnen we gewoon naar hem toe springen. Hij valt nooit verwachten. Hij ziet het nooit aankomen. Oh my god, er is lag op de server natuurlijk. Want dat is super cool of zo. Dat is super hip. Oké, get fucking wrecked, mate. Hij zit hier nog. Kan ik hem nog slaan? Auw. Jesus, can you please? There you go. Goodbye, my friend. You got wrecked by me. En ik weet niet of dat nou heel speciaal is. Maar we hebben een duimbroekie. Ik was trouwens helemaal vergeten dat we golden apples hadden in mijn inventory. Maar hey, weet je, het maakt niet uit. We hebben die dude daarnet gewoon gekillt, dus het is prima. Vraag me alleen af of er op dit eiland een dude zit. En ja, nee! Nee. Nee, dit is een pig. Deze dude is een pig. Dat betekent dat hij Ruben is. Ruben, nee. Ik wil je niet vermoorden. Ruben. Als je Minecraft Story Mode nog niet hebt gezien, check het in de beschrijving. Ik heb zojuist het einde volgens mij gespoild. Maar het maakt niet uit. Oh, hey, hier zit wel een kist op. Oh! Oké, ik weet niet. Dat was volgens mij echt de gekste kreun die ik ooit heb gedaan. Maar ik had een diamond chestplate, dus dan heb ik een goede reden, weet je. Oké, naast ons zit er dus een account dat heet Lekker Spelen. Wel, weet je, Lekker Spelen, ik ga je gewoon lekker vermoorden. Haha! Wel, hey dude, what up? Je hebt echt een hele mooie skin. Ik ga gewoon lava op je droppen en ik ga gewoon hierheen. En dan ga ik jou gewoon slaan. En kijken hoe jij doodgaat. Of eigenlijk hoe ik doodga. What the fuck? Oké, let's motherfucking go. We gaan voor de nieuwe game. En deze game is in de map Glass, zoals die heet. There we go. In ieder geval, ik ga even een beetje slim zijn deze keer. Ik ga niet voor jou vallen. Jij daar beneden, jij smiechterige chest met je explosies. Weet je, dit keer ben ik verstandig. De eerste keer wist ik het niet, want ik heb eigenlijk nog nooit deze map toen gespeeld. We gaan gewoon deze chest hierboven looten. En we gaan gewoon lekker bouwen dan, denk ik. Deze dude hiernaast trouwens, hij mag best wel wat pijlen van mij vangen. Oh my god. Please, ga neer. Jij moet neer. We bouwen lekker door. Oké, weet je wat ik ga doen? Ik ga proberen hem te slaan. Oh, boom. Oh. Oké. Doei, ja. Oké, en nu hebben we hem dus zo succesvol afgeslagen. Maar weet je wat ik nu echt gewoon heel graag wil doen? Is dit. Oh, boy. Alles explodeert daar beneden volgens mij. Yup, het eiland is gone. Oké, hier is een dude. Hij bouwt naar ons toe. En dat doet hij best wel rap. Weet je wat, bro? Get the fuck out. Oh. Oké, hij staat ons heel netjes op te wachten. Weet je wat wij gewoon gaan doen? We gaan gewoon hem. We gaan gewoon deze... Wow, what the fuck? Ik ga testen mijn lokken halen. En trouwens jongens, ik weet dat er freaking kerstmappen zijn. Ze staan alleen echt never nooit niet op de signs. Maar, hey, weet je welke sign ik wel zag? Die van Castle. En voor de mensen die mijn Skywars serie al heel lang volgen. Iedereen weet dat ik super fan ben van de map Castle. Dus wij gaan gewoon lekker spelen. En we gaan gewoon lekker hem. In ieder geval normale chests. Kijk, weet je, dat kan ik nou echt waarderen. Dat vind ik helemaal toppie. Dan kan ik in ieder geval hier ook nog even... Oh, kijk eens aan. De lootgoden zijn met mij. Wij kunnen gewoon lekker mensen eraf gaan knallen. Zoals deze Carlos Games YouTube. Cabrado Cadoodle. En hij is niet... Hij is niet neer. Waarom zijn wij nou weer niet neer? Hij haalt volgens mij echt gewoon één hartje. God damn it, bro. Come at me. Oké, let's motherfucking go. We gaan gewoon hem. Hoi, bro. Hey. Wow, what the fuck? Hij gaat testen. Oké, nice. Oh, top. Ja, toppie. Fijn dit. Jesus Christ. Oké, ik zie dus geen ene moer. Ik eet mijn tweede golden apple. Ik sta al heel lang hier af te fikken. Dat vind ik niet fijn. Ik zet hem gewoon in de fik. There you go. Get fucking fikt, bro. Get fikt, bro. Waar is hij? Wordt hij afgefikt? Hij is afgefikt. There you go. Ik heb hem gekild. Oh shit. En er komt nu een dude hier. Oh nee. Paniek. Heel veel paniek. Oké, hij komt naar mij toe. Ik kom naar hem toe. Let's go. Oh.
Oh, kut. Nee. Oh, nee. Oh, boy, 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 boy. Kom eens even naar me. Godsamme, gaat hij ook nog eens met eieren gooien? Wat een watje ben jij. Kom dan gewoon, bro. Kom maar. Met je nummernaam, hè? Met je freaking nummernaam. Get fucking wrecked, bro. Ik hoor iemand bouwen. Oh, dat is heel disturbing. Dit is heel disturbing. Oké, okay, help, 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 help. Ik moet hier weg. Ik moet hier heel snel weg. Oh, boy. Daar komt die, daar komt die, daar komt die, daar komt die. Help, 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 help. Oké. Okay. Fuck my life. Fuck my life. Fuck my life. Fuck my life. Fuck you. Fuck you. Nee, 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 nee. Ja. Oh my god. Oh, ik heb die man gewoon gekillt. Mijn ogen doen pijn. Oh, ik moet traden. Oké, eens even zien of we nog andere dudes kunnen vinden. Oh, dude. Ik word echt gek van deze game. Hij is zo freaking eng. Oké, hier zit hem, dude. Oh my god. Oh my god. Oh, wacht. Hé, deze dude is van de finale. Oh, als ik deze kan killen, dan heb ik gewoon gewonnen. Oh my god, dat is zo nice. Oké, we gaan volledig gefocust. Oh, hi bro. Hi bro. Hi bro. Hi bro. Ga jij eens neer. Ga jij eens neer. Oh, yeah. Ik heb een cubelet. Huh? Oké, jongens, voordat we deze aflevering gaan afronden, ga ik nog één ding doen. En dat is een cubelet opening. We zullen zien wat er in de eerste cubelet zit. USA hat. Die had ik volgens mij al. Maar dat maakt niet uit. Pink leggings. Yes. Legendary Mickey Mouse hat. Anyways, voor jongens, bedankt voor het kijken van deze video. Hopelijk vond je het leuk. Laat natuurlijk even een duimpje omhoog achter. Fijne kerst, gelukkig nieuwjaar. En dan zie ik jullie hopelijk de volgende keer. Peace out. Maar om een strijd te starten. Oh god, oh god, oh god, oh god. Help, ik ben bang. Ja, ik ga niet teamen met je man. Ben je helemaal betoeterd? Kom eens hier dan, verdomme. Oh, oh nee, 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 nee. Je gaat me